Dag lieve kindjes allemaal. Wij zijn de oma en opa van Rox. En we gaan jullie een verhaaltje vertellen van een mannetje dat niet kon slapen. Kijk maar. Er was eens een mannetje dat niet kon slapen. Hij lag in zijn bedje. En hij had al schaapjes geteld en de sterretjes op het plafond en de bloemetjes op de muur. Zeker wel van 1 tot 100 had hij geteld. En nog werd het mannetje niet moe en nog kon hij niet slapen. Hij lag maar te woelen en te draaien in zijn bedje. Toen hoorde hij de regen tegen het raam. Tik, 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 tik. En het mannetje begon de regendruppels te tellen. En hij keek naar die doorschijnende belletjes die zich snel na elkaar naar beneden lieten glijden. Het lijkt wel of ze tikkertjes spelen, dacht hij. En hij ging wat dichter bij het raam zitten. Wat zijn het er veel, zuchtte hij. Hé, wat doe jij hier? Riep ineens zo'n glanzend waterdruppeltje. Ik lag in bed en kon niet slapen. En toen heb ik regendruppels geteld. Kom aan, riep het regendruppeltje. Kom met ons mee. Dan beleef je een groot avontuur. Maar waar gaan jullie dan naartoe? Eerst glijden we langs de regenpijp naar beneden en dan stromen we door een lange buis sneller en sneller in de beek. Dan in de rivier en zo komen we in de zee terecht. De zee is geweldig. Oh ja, de zee. Daar wil ik wel heen. Want de zee, die heeft golven. En daar kan ik zachtjes op wiegen. En misschien val ik dan wel in slaap. En het mannetje liet zich samen met de druppeltjes naar beneden glijden. Na lange tijd kwamen ze eindelijk in zee terecht. Het was een prachtige dag. Op het strand waren heel wat kindjes aan het spelen in het zand. Het mannetje liet zich drijven op het water en de golven wiegden hem zachtjes heen en weer. Wat een heerlijke schommelzee, dacht hij. Maar hij merkte niet dat hij alsmaar verder wegdreef. Weg van het strand en weg van de kinderen. En de zee werd wilder en de golven hoger en het water werd donkerder. En er kwamen dikke grijze wolken voor de zon. Ik denk dat ik best terug naar huis ga, dacht het mannetje. Maar oei, oei, wat schrok hij. Hij zag geen strand meer. Hij zag geen kindjes meer. Alleen maar zee. En alles was grijs en donker. En de golven tilden hem hoger en hoger. Help! Ik verdrink!
Wat doe jij hier? Riep de zee met bulderende stem. Waarom ben jij hier aan het dobberen? Weet je wel hoe diep het hier is? Nee, de zee was ineens niet meer zo lief en aardig. Ik kon niet slapen en ik telde de regendruppels en zij namen me mee naar de zee en ik hoopte dat de golven mij in slaap zouden wiegen. Maar nu wil ik naar huis. Ik ben zo moe en het is al zo donker. Breng me alsjeblieft naar huis. Dat gaat niet, bromde de zee. Ik zal ze je zachtjes schommelen tot je op een eiland aanspoelt. Het mannetje hield zich heel stil en dacht aan zijn warme, veilige bedje. Hij keek naar omhoog en zag heel veel sterretjes en de mooie gouden maan. Maar kijk, er zat een meisje in de maan. Ze wuifde naar hem en schudde haar rosse krullen. Is het daar niet te nat beneden? Zal ik je opvissen? Hier, vang hem op, donderde de zee. En hij slingerde met een hoge golf het mannetje naar de maan. Zo, klaar. Nu kan ik eindelijk beginnen aan een stevige storm. Van hoog boven in de maan keken het mannetje en het maanmeisje met de rosse krullen naar de storm en de hoge, wilde golven. Het mannetje zuchtte. Ik wil zo graag slapen. Ik heb schaapjes geteld en sterretjes en druppels. Ik heb urenlang op de golven geschommeld. En nu zit ik hier op de maan. Het meisje keek verbaasd. Wil jij hier dan weg? En het is hier zo mooi. Maar ik begrijp het hoor. Jij wilt terug naar je warme bedje. Kom, ik laat je langs een manenstraal terug naar de aarde glijden. Het mannetje schoot rechtop in bed en keek verbaasd rond. Hij was thuis. Had hij dat dan allemaal gedroomd? Dan was hij toch in slaap gevallen. Hij hoorde weer de regendruppels. Tik, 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 tik. De regendruppels tegen het raam. Hij draaide zich om. Hij rolde zich in een bolletje. Sloot zijn oogjes. En sliep verder. Kijk maar. Zo, dat was ons verhaaltje. Tot de volgende keer. Bye.